8 politieke partijen doen mee met de gemeenteraadsverkiezingen in de gemeente Altena. Op 16 maart mag u naar de stembus, maar kent u alle lijsttrekkers? In de serie Mini-portretten maakt u kennis met deze lijsttrekkers. Laten we starten. Wie bent u? Ik ben Roland van Vught. Waar komt u vandaan? Ik woon nu in Andel. Ik ben geboren in Andel. Ik ben getrouwd in Uitwijk. En kinderen gekregen in Woudrichem. Van welke partij bent u de lijsttrekker? Ik ben lijsttrekker van het CDA Altena. Bent u de afgelopen periode onderdeel geweest van het college, de gemeenteraad? Of bent u helemaal nieuw met de politiek in Altena? Ik ben sinds de start van de gemeente Altena ben ik wethouder geworden. En het is heel bijzonder om in een nieuwe gemeente als wethouder aan de slag te mogen. De grootste gemeente van Brabant, toen nog, nu niet meer, maar toen nog wel. En het is in je eigen gebied, in je eigen regio waar je geboren en getogen bent. Waar kennen we u misschien nog meer van? Nou, ik hoop dat mensen mij kennen omdat ze mij zien in alle dorpen van Altena. Omdat ik heel vaak ter plaatse ga kijken, bij mensen thuis kom, in gesprek ga met mensen. En dat doe ik overal, of nou in Hank is, of in Woudrichem, of in Wijk en Aalburg. Ik kom heel veel vaak naar de mensen toe. Oké, leuk. Dan gaan we nu naar de politieke inhoud. Noem eens 3 highlights uit het verkiezingsprogramma. Een bewoonbaar Altena, een veilig Altena en een duurzaam Altena. Oké, een veilig Altena. Dat wil toch iedereen? En een veilige Altena wil eigenlijk zeggen dat inwoners zich veilig moeten voelen in onze Altena. Dat gaat niet alleen over de veiligheid in de fysieke ruimte, maar het gaat ook over verkeersveiligheid. Veiligheid voor je kinderen als ze naar school gaan. Maar het betekent ook wat mij betreft dat mensen die zorg nodig hebben, daar ook op kunnen vertrouwen dat ze die krijgen. Dat ze zich veilig voelen in soms wat mindere periodes, in wat zwakkere posities. Ook die mensen moeten zich veilig en thuis voelen in onze Altena. Uw partij zat in de coalitie. U was wethouder, maar er is toch altijd ruimte voor verbetering? Nou, ik denk dat dienstverlening voor heel veel mensen een thema is. Dat wil niet zeggen dat we de afgelopen jaren daar niks aan gedaan hebben. Maar wij komen natuurlijk uit de fusie van 3 gemeenten. En dat weet iedereen, een fusie is een ingewikkeld proces. En het is extra ingewikkeld als je te maken krijgt met corona. En daarbovenop ook nog krapt op de arbeidsmarkt. Dus het is lastig om mensen te vinden. De komende jaren moeten we daar fors extra op inzetten. En mijn ambitie voor Altena de komende 4 jaar is dat we de punten op de i zetten. Dat we de punten op de i zetten als het gaat om de dienstverlening. Dat we de punten op de i zetten als het gaat om de woningbouw en de woningbehoeften. Dat we de punten op de i zetten als het gaat om het onderhoud van de openbare ruimte. En als het gaat om veiligheid en zorg. Maar hoe gaat u dat oplossen? Nou ja, wat ik natuurlijk ook wel regelmatig hoor van inwoners is dat ze niet altijd contact krijgen met de gemeente. Ook niet altijd bijvoorbeeld worden teruggebeld. Nou, dat moet gewoon niet voorkomen. Dat moet anders en beter. En ook al zijn het er maar 10, ook dan moeten we dat gewoon serieus aanpakken. Wat gaat u voor de inwoners van Altena betekenen? Wat ik voor de inwoners ga betekenen is wat ik de afgelopen 3 jaar heb gedaan. Er zijn als mensen je nodig hebben. Langskomen als mensen vragen om eens te komen praten. En eigenlijk willen wij doen wat onze inwoners van ons vragen. Hè. Dat is een veilige openbare ruimte, een nette openbare ruimte, woningbouw, zorgen om duurzaamheid, zorgen om de zorg. Ook zorgen om energie en de betaalbaarheid daarvan. Nou, al dat soort vraagstukken die moeten wij aanpakken. En dat doen we vooral in dialoog met inwoners. Dus niet iets bedenken op het gemeentehuis en dan het maar droppen. Wij zullen voortdurend in dialoog moeten zijn. En wat gaat u voor de jonge inwoners van Altena betekenen? Nou, jongeren hebben een hele speciale aandacht voor de CDA. Het is ook niet voor niks dat er best veel jongeren op onze kieslijst staan. Zelfs ook op verkiesbare plekken. We hebben ook een jongerenafdeling als CDA. En we zijn heel veel in gesprek ook met jongeren. En wat we dan vooral horen is zorgen die jongeren hebben als het gaat om opleiding, als het gaat om stageplekken, leerwerkervaring opdoen, maar ook over betaalbare woningen. Sommige jongeren willen een start maken met een vriendin of vriend en zoek dan maar eens een huis in Altena, dat is best lastig. En wat jongeren ook graag zien is openbaar vervoer. Dat is ook een thema wat in Altena best een issue is. Het CDA heeft gepleit voor een Altena-lijner. Dat is een snelbus langs de provinciale wegen van oost naar west en weer terug.
En ik denk dat dat helpt als jongeren ook naar een opleiding toe moeten. Dus al die thema's van jongeren, maar ook zeg maar de vraagstukken rondom verslaving, drugsoverlast, die willen wij aanpakken. Is de gemeente Altena in de afgelopen 3,5 jaar nu wel of niet één geheel geworden? Nou, misschien was Altena al meer één geheel dan menigeen dacht. Ik denk dat de gemeente met de gemeentelijke herindeling het laatste stukje was wat nog moest gebeuren. Maar er waren natuurlijk al heel veel inwoners en ook heel veel verenigingen al op Altena niveau georganiseerd. En nu is het gewoon heel handig dat er één gemeentebestuur is. En als je kijkt wat we nu kunnen doen met als gebied Altena zelf. Onze financiële positie is goed. We hebben nog een spaarpotje. We hebben de mogelijkheid om te investeren in Altena. We kunnen wegenonderhoud beter doen, om als voorbeeld te noemen. En we hebben een krachtige positie in de regio. En ik denk dat dat soort elementen heel belangrijk zijn. En bovendien, wat we ook voor elkaar hebben gekregen, is dat de lasten voor de inwoners van Altena niet zijn gestegen en dat ze in verhouding met het landelijk gemiddelde zelfs laag zijn. Nou, dat zijn best dingen waar we ook best trots op mogen. En dan nog even dit. Nou, ik hoop vooral dat inwoners van Altena massaal naar de stembus gaan. Omdat het heel belangrijk is dat die democratie blijft functioneren in dit land. Het is ook een verworven recht wat we met z'n allen hebben. En al stemt u niet op het CDA, ga dan toch stemmen. Want het is belangrijk dat uw stem een plek krijgt in Altena.